Hier, waar de Noordzee de Nederlandse duinrand ontmoet, meende Hitler eens een onneembare muur te kunnen opwerpen, zijn befaamde Atlantikwal. Maar evenmin als de militaire kracht van die vestingwerkende bevrijding kon tegenhouden, zo min blijken hun troosteloze resten bestand tegen de krachten van de natuur. Op Texel heeft de zee korte metten met het ontsierende beton gemaakt. Waar eens een machtige bunker stond, is nu nog slechts een gat over. De bunker zelf ligt hier. Zo gaat ook langs de kust, wat herinnerde aan oorlog en bezetting, een roemloos einde tegemoet. En wie zal erom treuren?